Heren, het is nog altijd eigenlijk te kort, hè? Wat hebben we vergeten in de uitzending? Vinden jullie? Emmen. Oh. Emmen? Emmen Cambuur, de knuffelactie. De knuffelactie. Vond ik het moment van het weekend. Echt serieus. Ja, leuk. Ja, was heel mooi. Waarom? Omdat vaak voetbalfans belicht worden als het negatief is. Maar dit is echt een positieve actie. Een fan van Emmen, de dochter volgens mij van 14 jaar van overleden. En de fans van Cambuur die gooien dus tijdens de wedstrijd. Ja, die knuffels die bleven maar komen. Dat waren er heel veel. Ja, hartverwarmend en You Never Walk Alone erbij. Ja. Daar kan Erik Meijer alles over vertellen. Dus, dat is emotioneel gewoon. Maar ik vond dat vond ik echt te gek tof. Ja. Nou, daar heb je helemaal een punt. Dat is helemaal waar. Daar zijn voetbalsupporters trouwens ook goed in, vind ik. Om zich samen te pakken voor iets. Ja. Ik kan me nog goed herinneren, er was Fernando Rixen, die was bij het Fortuna-stadion. Die was toen al minder mobiel, maar was wel bij Fortuna. En er waren de supporters van Roda hadden een heel spandoek voor gemaakt. Durghalt en Fernando. Ik kan me nog heel goed herinneren dat die... dat was toch voor Roda en Fortuna. Dat was dan natuurlijk toch een beetje water en vuur. Maar. Titelstrijd in de Eredivisie. Feyenoord staat er goed voor. Hoe kijken jullie daarnaar? Ja. Met de kraker in het vooruitzicht zondag. Ja, het is natuurlijk een hele interessante wedstrijd. Maar ik denk dat de komende 4 tot 8 weken zeg maar, uiteindelijk pas echt duidelijkheid kan geven. Het is nog eigenlijk wat te vroeg. Maar je ziet wel dat er inderdaad in Twente ook, die blijven gewoon meedoen. Ja, ik moet zeggen, ook nu tegen Ajax, Twente speelde gewoon... Kijk, Feyenoord doet het gewoon goed naar de mogelijkheden die ze hebben. Dat is echt, eigenlijk spelen ze boven hun kunnen. Maar dan zie je de hand van de trainer die gewoon heel goed is. Ja, ik zie ze niet. Maar daarom denk ik wel dat zij kans hebben om kampioen te worden. Maar met name door die trainer. Ik denk dat een trainer bij de kwaliteit wat nou bovenin in de Eredivisie zit, dat ligt allemaal dicht bij elkaar. Dat de trainer best wel doorslaggevend kan zijn. Ik vergelijk het wel eens met wielrennen. Dan heb je eentje waar niet iedereen op let, die ineens er vandoor gaat. AZ bijvoorbeeld. Ik kan zeggen, AZ het is nu Ajax, Feyenoord, PSV nog steeds, wat ook vaak genoemd wordt. Ja. En AZ en Twente, die hangen er een beetje omheen. Maar die hangen er met wat punten goed bij, hè? Ja, zeker. En die hebben eigenlijk nog niet zo'n hele goede half jaar gehad. Nee. Maar die beginnen nu, ik heb ze nu... Het is wel goed voor de competitie. Ik vind Feyenoord ook nog steeds niet optimaal voetballen. Nee, en toch staan ze 4 punten los. Ja, nu voor het eerst, hè? Goed los. Ja. En moet je nagaan als ze die vorige keer niet die 2 punten hadden verspeeld. Maar Ajax gaat nog wat doen nu, voor 31 januari. Ja, dat is die transferperiode die nou nog... Maar bij Ajax... Bij Ajax gaat het denk ik fout. Je voelt gewoon aan alles, het zit daar niet goed in die groep. Nee, dat is wat aan de hand. Nee, met Blind, dat interview wat hij nog gaf over Huntelaar. Weet je, die jongen best. Schreuder, heeft hij nog veel credits, denk je? Ja, het wordt heel dun. Hij was best toen te spreken onder die wedstrijd. Ik weet niet of je dat gezien hebben. En volgens mij keek die jongen gewoon de andere kant op. Ja, maar ja. Je ziet wat je zegt, dat is... Ik weet niet. Maar Bessie is toch ook geen speler... We hadden het straks over Per Schuurs. Die is toch 3 keer zo goed als Bessie? Ja. Dan is Bessie wel links en Per rechts. Dat snap ik ook nog maar. Daar is het ook een kwestie van de trainer moet het vertrouwen geven aan de speler. Dat heeft Per Schuurs nooit gevoeld, denk ik, uiteindelijk. Ook niet gehad, vind ik. Nee, precies. Ook niet gehad. En dat speelde ook een rol. Maar ja, goed, dat was een Timber, dat was een Range. Ja. Moeilijk. Maar ja. Ik hoorde jullie vlak voor de uitzending hoorde ik jullie nog praten over de performance coach. Ja, dat was fantastisch. Nou, jongens, gaan we bij Fortuna loopt hij onder de wedstrijd, bij VVV loopt hij onder de wedstrijd met de wisselspelers. En bij Circus Rens. En Circus Rens. Denk ik. Ja. En bij Circus Rens. Ja, dit is verschrikkelijk. Ja, we hebben allemaal gevoetbald. Dan moet je je voorstellen, en dan zit je reserve. Ik zou al een beetje balen, maar er zijn natuurlijk ook jonge talenten die zijn al blij dat ze op de bank zitten. En dan moet je warming-up gaan doen, maar dan moet je precies doen wat die performance trainer coach zegt. En die doet dat ook nog voor. Alsof je met kleine kinderen bezig bent. Kijk, dat door de week op de training gebeurt, dat is prima. Ja. Maar toch niet in het stadion voor het publiek. En dan gaat de performance coach voordoen wat je moet doen. En dan mag je het na gaan doen, want dan word je warm. Hey, kom op. Ik vind juist dat hij daarvoor is tijdens de trainingen. Om dat te kunnen doen met zo'n groep lekker. En geen enkel probleem. Ja, je behandelt ze als kleuters eigenlijk. Ja. Hakkenbillen. Knieheffen. Hoe was het in jouw tijd, Mario? Wij gingen gewoon warm lopen, behalve de heer Tahutu. Want die had gezegd dat hij bij VVV nooit hoefde te rekken. En bij ons ook niet, Johnny. Dus die stond maar wat langs de lijn te kijken altijd. Maar wij renden gewoon langs de lijn. En we deden dan een beetje rekken. En, wat oefeningen. En oefeningen, en dat was het. Ja. Meer niet. Je had ook meestal maar 10 minuten kwartiertje. Nu zie je eigenlijk vanaf een kwartier... En dat is bij alle wedstrijden hetzelfde? Gewoon, tegen wie dan ook? Tegen Everton bijvoorbeeld, is dat dan anders? Ja, voor de tegenstander wel toen. Want die zaten gewoon binnen Everton.
Die deden bijna niet aan de warming-up. In badje, of niet? Ja, in het bad gewoon. En de beste spelers die kwamen gewoon erin. Die trainer zei, jij eruit. Dan ging die broek uit en die renden zo erin. Ja. Toen waren wij nog aan het kijken of daar een verwarming of zo zat. Maar dat ging gewoon zo. Ja. Behalve als je Bert Jacobs als trainer had. Want die flikte het een keer. Dat die zei, ik noem eens even de 3 namen. Roger, Robbie en Teun. Ga eens even warm lopen. En dan gingen die jongens lopen. En dan gingen die zo achterover zitten naast TS. En dan keek hij hem zo aan en dan zei hij, zit toch beter hè dokter. En dan liet hij die 3 gewoon 20 minuten lopen. En dan had hij wat meer ruimte met zitten. Die kwam ook niet trainen. Ja, dat werd het. Hey, jullie even in bad zitten. Wat is dat dan? En? Je zegt, die zaten in bad, Die Engelsen. Die Engelsen, voor de wedstrijd in een bad. maar die gaan in een warm bad zitten. Ja. Warm bad. En wij mochten dat vroeger nooit. Tenminste, in onze tijd zei je, word je loon van. Dat komt uit Engeland. Hè. Daar Ja. zaten ze als team voor de wedstrijd vroeger in een warm bad. Ja. Zelfs nog een jonge kloor of wat, ik weet niet wat het was, maar een jenevertje. Dat is wel lang geleden, Bas. Ja, jongens, ik ga in bad. Dankjewel voor deze mooie bijdrage. Alleen? Dit was het. Maandag zijn we er weer op LA Televisie met een nieuwe aflevering van Tafelvoetbal. Tot dan.